Afgelopen dinsdag, vorige week dinsdag dus, is onze eigen eindbaas Peter naar Londen geweest om Far Cry Primal te checken. Het nieuwe pareltje van Ubisoft in de Far Cry. In het absolute geheim, als je geen Twitter, Facebook of wat iets anders hebt. Als je onder een steen hebt. Als je onder een steen, prehistorische steen. Ja, wij gaan Peter eventjes vuur aan de schedel aan het vuur. Vuur aan de schedel leggen. Over de game, over wat de game allemaal inhoudt en wat hij ervan vond. Nou, we hebben al gehoord dat het een beetje Far Cry is, dat het wel gewoon normaal Far Cry is. Het is niet een beetje Far Cry, het is gewoon echt Far Cry. Dat het gewoon wel echt Far Cry is. Ja. Maar laten we bij het begin beginnen, want hoe voelt het om in de prehistorie te zijn? Laat het begin van de mensheid beginnen. Heel mooi, want dat is eigenlijk wat de game zo uniek maakt. Je gaat echt naar de prehistorie en wij kennen helemaal geen games waar je naar de prehistorie gaat. Tenminste, niet op deze manier. Je had wel van die populous games vroeger, maar niet dat je echt zelf in de prehistorie bent. En dat was echt een hele bijzondere ervaring. We hebben de eerste 4 uur van de game kunnen spelen. Dus ook echt het allerbegin. En dat was heel bijzonder. Je speelt Takar. En dat is een guy. Die weet niet eens zelf hoe hij zo heet. Want snapt hij niet. Maar dat maakt niet uit. En voor die killgeluid. Ja. Brrr. Maar en ze hebben helemaal een taal gemaakt hè, voor die game. Nee, ja. Hebben ze helemaal voor die game gemaakt. Want er is natuurlijk helemaal geen correspondentie uit die tijd. Maar dus je begint helemaal in zo'n grot met schilderingen, muurschilderingen. En vervolgens ga je eruit en kom je echt in de prehistorie. En dat is wel even vreemd. Want sowieso is het geluid heel vreemd. Want het is overal natuur. En er lopen overal dieren rond. Dus de eerste missie die je krijgt is ga op een mammoetjagen samen met je maatjes. Een beetje en hetzelfde als wat ik in Beers doe. In Beers? Je hoort alleen maar natuur, overal lopen dieren. Ja precies, dat is het eigenlijk. En dat is super vet, want je krijgt gewoon in het begin een speer en dan moet je op mammoetjagen. Je moet echt sluipen, want je staat niet meer on top of the food chain. Nee. Maar dat is wel heel bijzonder, want het is vooral de vibe van die game uitstraalt, zeg maar de wereld waar je nog nooit bent geweest, die is wel heel bijzonder. Maar dat niet on top of the food chain staan, dat is niet voor het eerst, want het was in Far Cry 4 ook al zo dat je roofdieren had waar je voor uit moet kijken. Dat is waar, maar in Far Cry 4 was je in principe altijd beter bewapend dan de dieren die in de wereld rondliepen. En dat is gewoon niet meer zo, want qua wapens, ja. Uiteindelijk komen er wel een wapen of 15 in, maar het zijn allemaal prehistorische wapens. Het is allemaal gemaakt met stenen en hout. Ja, want bij de vorige Far Cry games was het zo dat je wapens kon upgraden. Ja. En is dat niet nou zo dat je een red dot sight op een, nee, dat op is een speer niet kan zetten? Nou, maar je kan wel bijvoorbeeld je pijl en boog gaan upgraden. Je begint met een simpele pijl en boog, dan wordt het een longbow, dan wordt het een dubbelbow, dan kun je 2 pijlen schieten. Je knots kun je ook upgraden. En je speren, daar kun je op een gegeven moment meer speren mee nemen. Je kan nieuwe huls of hoe heet het, tassen mee nemen, zodat je meer speren kan meenemen. Dus wat dat betreft is het wel echt Far Cry. Okay. Alleen eerlijk is eerlijk, het is wel beperkter, want je hebt minder aantal wapens. Je hebt wel uiteindelijk trouwens bommen, een soort van. Echt? Ja, dat is iets met een goedje, gooi je het erom en dan kan je vuur maken. Mest waarschijnlijk. Kijk, ik was zo ver nog niet, maar ik heb de hele tree gezien. Kijk, het levelen gaat niet zo ver als in de vorige games. Qua gear, wel qua wat je zelf allemaal kan. Dat is een hele uitgebreide skill tree. Maar goed, dat is ook wel weer de charme van het spel. Want ja, ga maar eens een mammoet doodmaken met een speer. Ja, maar dat vraag ik me dan ook af inderdaad. Voelt het dan niet beperkter omdat je minder wapens hebt? Ja, voelt wel wat beperkter. Okay. Het is allemaal heel ver lopen. Dat kan ik je wel eens vertellen. Het is fijn dat je veel save points hebt. De map is ook iets kleiner dan 4. Maar het is goed dat je veel fast travel punten krijgt. Maar uiteindelijk moet je overal voor het eerste keer heen lopen. En het is best wel een eind. Ja. En dat hebben ze opgelost met heel veel subquests in de game. Er gebeurt altijd overal wel iets. Mm-hmm. Alleen, het is wel, je bent veel aan het wandelen en aan het sluipen ook, want soms kom je dieren tegen die je gewoon nog net niet aan kan. En dan moet je echt wel een beetje sluipen. Oké. Okay. En het verhaal is wel gewoon echt Far Cry, zoals we het kennen. Ja, het is wel, ja, maar wel ook weer, zeg maar, van prehistorisch. Je stam is uitgeroeid en je moet eigenlijk het land weer veroveren van een invading stam. En daar heb je ruzie mee en die stam heeft allemaal dorpen en jij gaat dorpen overnemen. Je gaat ook zelf dorpen bouwen, hashtag Fallout. Je gaat ook zelf dorpen bouwen, of tenminste doet hij een deel automatisch. Een deel kun je zelf gebouwtjes upgraden in je eigen dorp. En het gaat eigenlijk, en al die submissies doe je ook, om meer dorpelingen naar je dorp te krijgen. Dus als je een submissietje doet, je bevrijdt een aantal mensen, dan krijg je weer meer dorpelingen in je dorpje. En zo wordt je dorp steeds groter en zo ga je steeds verder in het spel. Maar volgens mij is het vaste concept van Fallout is dat je altijd... Far Cry. Van Far Cry. Dat je altijd vecht tegen één groot iemand. Hè? Dat was die Faas Montenegro, dat was Pegamin, dat was die Diamantenhandelaar in 2. Ja. Is er ook één grote vijand, één grote persoon waar je tegen vecht?
Dat weet ik niet helemaal zeker. Misschien wel. De eerste vier dat ik gespeeld heb, speelde ik tegen de Udam Clan. Die moet je zeg maar uitroeien uit het land. En die had één baas. En dat is Uli. En Ul. Dichterbij ga je niet komen. Goed, maakt niet uit. Het is een taal die niet bestaat. Dus het maakt eigenlijk sowieso niet uit. Misschien spreek ik het zelf ook wel fout uit. Maar dat was inderdaad wel de antagonist van tot nu toe. En dat was ook echt zo'n gast met een half hoofd. En dat was best wel eng en angstaanjagend en best wel tof. Wat je heel erg mist, vind ik wel, is die gaat de voertuigen wel een beetje missen. Ja, je kan een babyman moeten rijden. Echt? Ja, dat is wel tof. Maar ze gaan gewoon niet zo hard als een gyrocopter. Dat gaat gewoon sneller. Dus je moet veel meer lopen in het veld. Dat is zo. Aan de andere kant is het wel heel tof dat je heel veel dieren kunt bezweren. En die worden dan jouw hulpers, ja. Oh, je kan dieren temmen. Wolven en fretten. En ja, echt van alles kun je temmen. En die kun je dan voor je laten werken. Je krijgt in het begin een uil. En die kan dan kun je zelf die uil besturen. Die kan dan, zeg maar... Scouten, maar die kan ook bommen gooien laten. Een soort airstrike kan die gewoon naar beneden gooien. Ja, het is heel realistisch. Royal Air Force. Royal Air Isle Force. Nice. De Ruf, ja. Hartstikke goed. Hartstikke goed, bedankt voor het bijdragen. Echt, mensen zappen totaal niet weg nu. Nee. Maar, je kan ook wolven erop afsturen. Gaan we wel af in hoeverre dat nieuws. Je kon natuurlijk al wolven met beet naar mensen afsturen. Maar je kan nu echt zeggen van go. En dan is het echt jouw wolf. Dat is best wel tof. Ja, en beren later ook. Ja, dat hebben ze wel gedaan. Het is wel zo, Far Cry Primal is heel erg uniek. Het is net zo groot als een andere Far Cry. Het is absoluut geen uitbreiding. Dat geloof ik. Ubisoft ook in. Ik heb de map gezien, die is enorm. Het is alleen wel echt wel wat anders dat je geen voertuigen hebt. Ja, ze hebben zichzelf een hele grote uitdaging gesteld met dat deze is game. Het. Daar kun je ze ook wel voor hulden hoor. Ik bedoel, het is wel knap dat je zeg maar voor jezelf zegt, we gaan een schietspel maken. Want dat blijft het natuurlijk ook. Zonder wapens, behalve wat er in de prehistorie was. Het is wel echt heel apart. Het is wel een sowieso een gedurfde... tijd, want zoals je zei, er zijn eigenlijk bijna geen games die zich in die tijd afspelen. Ja, en ik denk dat heel veel publishers en ontwikkelaars dat ook niet durven, omdat ze denken dat ze dit beperkt. Het is dus ook beperkter dan van nu, ik bedoel, dat is nou helemaal zo. Alleen, het is wel in die aparte wereld, een heel bijzondere wereld, die best wel uniek is om te exploren. Ja, ik ben benieuwd of we in de toekomst nog meer van dit soort dergelijke experimentjes mogen verwachten. Ja, we gaan want het zien. Ik vind het wel heel tof. Ik vind het echt props voor Ubisoft dat ze het doen. Ja, we gaan wel zien hoe het uitpakt, want ik heb natuurlijk de eerste 4 uur gespeeld. Hoe lang blijft het leuk, dat gaan we zien, maar dat zie je natuurlijk ook richting release in februari in de uitgebreide review op gamersnet.nl.